Chagrijn over opening van waterdunen dat nog niet af is. Wat hebben we nu in feite? Ik denk toch dat je de schaamte voorbij bent als je dit nu feestelijk gaat openen. En verder in deze Zeeland nu. Nieuwe groep vluchtelingen komt aan. En impulsaankoop van dieren zorgt nu voor problemen. Goedenavond. Een feestelijke opening moet het worden volgende week donderdag in Breskes. Het grote natuurgebied Waterdunen gaat dan open voor wandelaars. Maar de bouw van honderden vakantiehuisjes in Waterdunen, dat de streek ook een economische opperper moet gaan geven, dat is nog lang niet af. En dus is niet iedereen in een feeststemming. Nu gaan ze iets feestelijk openen. Wat gaan ze feestelijk openen? We hebben geen 450 huisjes. We hebben geen hotel met 80 kamers. We hebben geen wandelboulevard met kiosken, restaurant en zwembad. We hebben geen fluisterboten die gaan rondvaren. Wat hebben we nu in feite? Ik denk toch dat je de schaamte voorbij bent als je dit nu feestelijk gaat openen. Ik vind het ongepast. Tegenvaller op tegenvaller. In 2015 had dit project turnkey opgeleverd moeten zijn. Wat hebben we nu? We hebben een paar wandel- en fietspaden en dan gaan we feestelijk openen. Ja, ik ben nog niet in opperste feeststemming, want laten we niet vergeten, het is een project met pijn. Mensen zijn weggemoeten uit dit gebied. Er is onteigend. Boeren hebben een andere plek moeten kiezen. En het is 2021, bijna 2022 en het gebied is nog leeg. Nou, dat heeft natuurlijk allerlei oorzaken. Onder andere de getijdenduiker is daar een belangrijke oorzaak van. Maar ook nog allerlei andere dingen. Soms wel begrijpelijke dingen. Maar het feit dat de provincie daardoor elk jaar ook nog weer meer geld voor kwijt is natuurlijk zeker pijnlijk. Ja, politiek verslaggever Heiko Strietman. Ja, het park had dus in 2015 al klaar moeten zijn, compleet met die vakantiehuisjes van Molenkaten. Maar wat is nou het probleem? Ja, het gaat met name om die getijdenduiker, die waterdoorlaat tussen de Westerschelde en de polder bij Breskens. Daar zijn in het verleden heel veel technische problemen mee geweest, waardoor de waterdoorlaat niet veilig zou zijn. Bijvoorbeeld bij springtij. Nou, volgens de provincie zijn die problemen inmiddels opgelost. Kunnen de huisjes nu gebouwd worden en hoewel die er nog niet staan, is het toch tijd voor een feestje. We zijn ontzettend blij dat die paden nu open kunnen en dat eindelijk de bezoekers erin kunnen. De vogels hebben het Waterdunen al ontdekt, al enige tijd, sinds het getij ook aan het werk is. Maar nee, dit is een heel belangrijk moment voor ons. Je kan wel wachten tot het helemaal klaar is. Ik denk dat er overigens nog feestjes gaan komen. Ik hoop dat Molenkaten ook iets gaat vieren als het park opent. En wellicht HZL ook nog, het Zeeuws Landschap. Maar voor ons als provincie is dit wel een van de laatste zaken die wij in het gebied doen. En met alle tegenslagen die het project ook heeft gekend, ja, zeg ik van laten we hier dan toch maar het glas bij gaan heffen. Maar ondertussen, hoe zit het nou met die vakantiehuisjes? Wanneer komen die, hè? Nou, we hebben de directie van de Molenkaten Vakantiepark inmiddels gesproken. Die stelt dat ze de grond van de provincie voor het einde van dit jaar overgedragen krijgen. En dat na het komende broedseizoen van de vogels de huisjes dan ook echt eindelijk gebouwd kunnen worden. Heiko, dankjewel. De eerste asielzoekers zijn aangekomen in de Zeelandhallen in Goes. Door de vluchtelingenstroom uit Afghanistan is er een tekort ontstaan voor andere asielzoekers. In Goes komen nu mannen die voornamelijk afkomstig zijn uit Syrië. Eind deze week zijn de 320 bedden in de noodopvang gevuld. Het is heel basic. Mensen hebben inderdaad een bed, een stapelbed. Wel met enigszins privacy door een gordijntje, maar verder vrij dicht op elkaar. We hebben een recreatieruimte, we hebben een restauratie waar mensen maaltijden krijgen die ze daar op kunnen warmen zelf. En we hebben buiten wat recreatiemogelijkheden gecreëerd. En dat is het. Er zijn extra voorzieningen in vergelijking met 6 jaar geleden, toen Goes in de Zeelandhallen ook asielzoekers opving. Je telefoon opladen is gewoon heel belangrijk. Dus elke bewoner heeft een eigen stopcontact, er is wifi. Maar nog niet alles is in orde. De wc's zijn hier net nieuw neergezet en er is nu al een lekkage. Ja, klopt. Ik weet ook niet hoe dat komt. De missionair staatssecretaris van Klimaat, Dilan Yezilgush, bezocht vandaag de kerncentrale in Borselen om te praten over het eventueel langer openhouden van de huidige centrale. Ook besprak de staatssecretaris de mogelijkheid voor nieuwe kerncentrales erbij. Commerciële bedrijven willen die wel bouwen. Ja hoor, marktpartijen zeggen ja natuurlijk. Dat zouden wij wel willen, maar dan zijn een aantal randvoorwaarden nodig die vanuit de overheid wel moet leveren. Plannen voor extra kerncentrales zijn nog niet concreet.
We moeten eerst maar eens kijken wat uit zo'n scenario-studie komt. Wat voor toegevoegde waarde heeft kernenergie in de Nederlandse energiemix. En dan is het aan een nieuw kabinet om te kijken, oké, wat zou dat dan betekenen? Welk besluit nemen we? En als er nieuwe kerncentrales zouden komen, waar dan, in overleg met wie dan? Dus zover zijn we nog niet. Zeeland heeft bijna 1000 damherten te veel. Dat zegt onderzoeksplatform Pointer, die per provincie een inventarisatie maakte. Te veel damherten kunnen schade aanrichten aan boerengewassen en zorgen voor verkeersongelukken. In Zeeland zitten de herten op de kop van Schouwen, in natuurgebied de Manteling bij Oostkapelle en ook het eiland de Haringvreter in het Veersemeer. De prikstraten in Middelburg en Terneuzen zijn vanaf vandaag gesloten. Medewerkers van de GGD hebben vandaag samen met leveranciers alles afgebroken en opgeruimd. Zoals hier bij podium A58 in Middelburg. De prikstraten zijn niet meer nodig omdat er niet meer zoveel mensen gevaccineerd hoeven te worden. In totaal hebben we zo'n 500.000 prikken gezet. Dus we kunnen met een trots gevoel afsluiten. Ik zie een wand, er staan allemaal reacties op. Mensen die allemaal heel blij zijn. Is dat ook de teneur? Als je de grootste groep neemt, is dat vooral de mensen die heel erg dankbaar zijn voor het feit dat ze die prik kunnen krijgen. De vaccinatielocaties in Goes en Zierikzee blijven open en voor de rest van de provincie worden vaccinatiebussen ingezet. Op treinstations is het vanaf vandaag niet langer verplicht een mondkapje te dragen of afstand te houden. En dus werden als eerste hier in Vlissingen vanochtend alle stickers weggehaald. De stations in Zeeland zijn als eerste aan de beurt in ons land. Het gaat onder meer om stickers met houd rechts en afbeeldingen met een mondkapje. De actie moet verwarring voorkomen over met name die mondkapjes. Je mocht wel een supermarkt in zonder een mondkapje, maar niet het station op. Je merkte ook dat het op het station ook niet heel goed meer werd nageleefd op een gegeven moment. Nu is het gewoon duidelijk, als je in de trein zit of in het OV, dan moet je een mondkapje op en anders niet. Eind oktober moeten de stickers van alle NS-stations verwijderd zijn. De Landelijke Hondenvereniging waarschuwt voor problemen met zogeheten coronapuppies. Hondjes die tijdens de pandemie zijn aangeschaft omdat mensen meer thuis waren en behoefte hadden aan gezelligheid. Maar de eigenaren hebben niet altijd nagedacht over de aanschaf en zijn niet vaak op puppycursus geweest. En dat zorgt nu voor problemen. We gaan even kijken wat ze nog weten van de vorige keer. Jolanda, stop met trekken aan je riem. Ja! Als je zicht hebt op wat je pup nodig heeft, dat je hem de tijd geeft om er op hem zijn tempo aan te wennen. En dat het eigenlijk best wel leuk is om op een stomme houten plank te gaan staan met je 4 pootjes en je beloont dat. Gedrag wat zinvol is voor de pup, zal die willen herhalen. Bij je hond opvoeden is gewoon ook een heel belangrijk onderwerp, is dat de impulsbeheersing. De hond kan niet zomaar overal naartoe vliegen. De hond die moet leren samenwerken met de eigenaar. Mensen die hier komen voor de training, met welke vragen komen die? Oh, voornamelijk de pup bijt zoveel in mijn voeten, mijn handen. Ik krijg mijn pup niet zindelijk. Mijn pup wil niet meelopen aan de lijn. Hij vindt het aanlijnen spannend. Is het helder? Zullen we het eens inzetten? Ga je gang. Nou ja, in het begin was zij gewoon, wist ik gewoon niet hoe ik met haar om moest gaan. En dan was ze heel druk. En de eerste keer dat Carla bij ons was ik gewoon een uur lang aan het huilen. Omdat ik gewoon helemaal over mijn toeren was ervan. Nou, zo gemakkelijk is dat niet hoor. Nou ja, je hond heeft een eigen karakter. Jij hebt een eigen karakter en je moet hem toch bepaalde dingen leren. En zelf moet je ook dingen leren. Gisela, kijk of je erop kan gaan letten. Als Milo niet met jou bezig is, dat je je mond dicht houdt. Iedereen, Willem en ik hebben zelf nu 14 maanden de pup is nu al 14 maanden, dus eigenlijk geen pup meer. Maar ook ik heb wel eens gedacht, jeetje, het zijn nog baby's. Heb geduld en wees blij met alles wat al wel lukt. Yes, good girl! Ze snapt het. Of je nou iets doet of niks doet, je communiceert altijd. Als je maar een glimlach naar een hond. En je hond is je beste vriend, dus houd hem zo.
Het was een regenachtige dag. Temperaturen kwamen niet boven de 20 graden uit. Morgen is het iets warmer en ook droger, maar daarna wordt het opnieuw regenachtig. En tot zover deze Zeeland Nu. Heel graag tot morgen en nog een fijne avond.